Anna keek onthutst naar haar moeder. Maar dat kon toch niet? Zij was de jongste dochter. Zij kon nooit keizerin worden. Volgens de traditie hoorde een van haar zussen met de vorst te trouwen. En helemaal niet zij. Anna liep naar het raam dat uitkeek over de zee. Ze wilde zo graag haar hoofd even leegmaken, even naar buiten. Want de zee lokte. Nu, eeuwen later, is er nog steeds de Middellandse Zee. En nog steeds dat prachtige azuurblauwe water. En ik sta op bijna dezelfde plek en kijk uit over het strand. En zie daar de vissers hun netten prepareren om weer te gaan vissen. Het zijn stoere mannen, echte zeebonken, die gewend zijn aan de grillen van de zee. Ze houden van de zee die geeft en neemt. En samen zingen ze zeemansliederen, drinken ze bier en vertellen elkaar verhalen. Over stormen, over zeemonsters en over een toren. Een toren midden in de zee, gebouwd op rotsen als een baken. Maar ook een mysterieuze toren, want het lijkt wel alsof de muziek vandaan komt. Hemelse klanken alsof er een engel zingt. Maar dat is interessant. Dat wil ik wel eens zien. Hemelse klanken, mysterieuze toren. Good job.